Ja, tegen Paasratten weg. Hoe lang al, als ik vroeg me? En even nadenken, ik ben met mijn alui komen wonen. Oh, Dus in een andere straat, nog even nadenken met de leeftijd. Nog als 50 jaar woon ik hier. is het nou ook lekker rustig geworden hier sinds de... Ik heb altijd aan de Autoweg gewoond. Ik ben moeten verhuizen sinds 11 jaar voor de tunnel. Dus je hebt plaats moeten maken. Ja, Was dat een... Had je er zelf niks in te bepalen? nee, en wie het gegaan is ook niet, want ze zouden eerst een ander flat afbreken. En Ja. in een keer kreeg we tussen de middag een brief. 's Avonds vergadering, de moest eruit. Er is niks in te brengen. En wie hoort die straat waar de flat aan loog? Dokter Schaapmanstraat. Oké. En daar heb je altijd hier gewoond? Daar heb ik 29 jaar gewoond. En dan kreeg je een brief in de bus? Ja. Van, Ja, en mevrouw... de begeleiding is ook niet goed geweest, want ik heb zelf een hoes gezocht. Hoi, ik heb zelf voor een hoes gezocht, want ja, je krijgt ook het geld met, maar daar komt ze ook niet met op. Dus, maar boeg nu woon ik 11 jaar, maar daar woon ik Ja? super. Ja. Ik ben er echt op vooruit gegaan, maar ja, 3-dubbele huur hoger. 3-dubbel. Ja, want dat was liegeur daar hoe ik gewoond heb. Maar goed, je hebt zo'n heel goed huis, dus... En je zit alleen? Nee, met de maan. De maan? Maar de zon niet dochter, dus de bereik. En boodschappen doen, dat moet je alleen opknappen? Nou, dat deed ik hier samen, maar ik ken het toch alleen. Oké. En wat is de man aan het doen nu? Aan de boodschappen. Serieus? Oh, Weer naar een andere weg. wat moet je opknappen als je de gehaktballen en de eieren in huis haalt? Wat die maakt opknappen. Ja, wat voor boodschappen is die aan het doen? Oh, andere pizza's. Of zo heb ik ergens aan een beetje wel wat. Dus, het komt toevallig zo uit. Maar ik ken dat alleen die is geopereerd aan zijn nieuwe knie en toen kost dat niet meer. En ik ken het alleen, dus het hoeft niet meer. Je kunt nog lekker fietsen. Zeker. Ja. Maar de man dus niet meer. Wel, Ook. ook. Ondanks dat er problemen met de knie heeft. Ja, maar dat zat niks meer voor tegenwoordig. Nu je knie is niks meer. Dat is zo gebeurd, ja. Maastrichtse in hart en nieren. Ja, een weekje neer. Van Wiek. Wiek, bij de brug. Dus, maar ik woon negeren, want ik kost ook overal gaan wonen, hè, want ik ga het vuur aan. Ja. Maar ik voorzien toch heel blijven wonen. Hij is gezellig, iedereen kent iedereen. Kunnen ze zeggen wat ze willen over de buurt. Ik vind het zo. Nou zal ik ook zeggen dat we dat ook wel eens tegen elkaar zeggen. Dat hij is altijd leven. Ja, Terwijl ze toch niet in de binnenstad zit, maar nee, hij... ja. Want als ik missie ben, dan ziet mijn man, hoe blijft hij? Met thee vertellen, met thee en met thee. Dus echt, qua week moet ik zeggen, zo. Dus echt... Wat is er veranderd sinds de weg onder de grond loopt? Weet ik niet, bij mij niet. Kijk, ik denk te lui wat daar wonen. Ik woon niet daar. Heb ik wel gewoond, natuurlijk. Maar ik denk dat die lui daar in die buurt, dat die niet meer zoveel lawaai hebben. Maar raak ze aan alles gewend, maar ik heb 29 jaar aan de Autoweg gewoond. Maar zijn de huis nou meer weerd geworden? He? Of is de huur weer omhoog gegaan? Nou, de weg Nou, als ze onder de pak grond ze, loopt. bij de Albertijn hebben ze zo'n een flat. Die is monument, die is blijven staan. Ja, klein flatjes, ik weet niet wieveel tot die doen. Ze zijn in één keer. Dus, en ik ken iemand die jaren geleden een flat gekocht. Ja, die is nu meer weer, hè? Ja. De groene tunnel. Dus, wie niet wordt het uitgezonden? Ik heb geen flauw idee. Maar zal ik het ook laten weten van tevoren even? Ja. Oh nee, want je kijkt toch iedere dag. Ja, ik kijk iedere dag. Dat is toch altijd naar 4 voor even. Kijk ik, hè? Even naar 4 voor is het. Ja. 4 voor, 7 Ja. voor, 10 Ja. voor. Ja. Dat is wel toevallig. Want Ja, we nou kijken ja. altijd, die vinden het leuk. Soms zeggen ze ook wel eens toeval bestaat niet, hè? Nee. Maar ik heb geen slechte dingen over het leven te zeggen. Ik heb Oh, maar het dat hoeft alleen ook over niet. de buurt. Dat hoef ik niet, want Ongerweg is ook een goed nieuwsprogramma. Als het net zo goed komt. Het ligt ook aan een persoon, als ze tevreden is en dan maakt ze dingen, vind ik, en de gezondheid is goed, dan
is de rest ook goed. En vind ik. tevreden ziek je? Ja, absoluut. Altijd geweest? Nou, ik ouder best meer. Je hebt anders dingen bekijken, vind ik. De kind van kleiner dingen geniet wat ze vroeger niet is. Ja, is dat toch weer zo dat het een... Ik weet niet of die dat de versie moest misschien nog allemaal weer. Dank je. Ja, Nee, maar ik ken dat wel beamen, ja. ja. Want vroeger als de jong bent, zus de dingen niet. Maar dat is als de ouder wordt wel. Hoe was het in ogen kinder- en jeugdtijd? Erg mooi. Veel kinderen thuis, natuurlijk. Wie Ja, groot ja. was het gezin dan? Met 9, hè. Dus. En wat deed pap? Die hadden de druk, die kost niet meer werken. Dus, en ik moet zeggen, we waren met 2 overgebleven en hadden voor het beter. Maar ja, vroeger veel kinderen. Hè. En met 2 overgebleven? Je Ja, wordt een met van de mijn jongste? zuster. Ja, ik ben de jongste van allemaal. Dus, En als je zegt ermoe, wat moet ik me toch bij voorstellen? ja, geen cent voor schoen, kost niet iedere dag vlees, geen cent voor kleden. Ja, Hallo. zonder nog erop, hè, jong. Oh, dat wordt gek. Ook iemand het gekend hier uit de Precies, buurt? ja. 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 En dat is nou, het is amper voor te stellen, hè? Dat ze nog wat tekort komt. Ja, maar dan waardeer ik het ook. Want de kind doen wat ik wil. En dat vind ik ook, dat waardeer moest ze ook waarderen, vind ik. Ziet je door op latere leeftijd ook altijd zuinig geweest op dingen? Doordat je het vroeger niet al te breed hebt gehad? Op later leven, zuinig. De grote rollen. Ja. Zeker, geniet van het leven, de wedstrijd te niet. En waar lot je ze, waar Nou, lot je ze hier voor rollen? En bijvoorbeeld eten lekker. En ja, van alle dingen. Wat ze maar kunt bedenken. Maar ook bijvoorbeeld de vaste lovend, de carnaval. Ja, met de man is carnavalsgek. Ja? Ja, absoluut, absoluut. Dus, en ik ga wel met. Het hoeft voor mij niet, maar ik kom toch met. Dus dan gaat je wel samen. Ja. Ja, en dan vooral met de zon is afgestudeerd. Die heeft een goede baan. Die heeft flink geld voor studeren gekost. Hè. Die heeft 7 jaar op de TU gezeten in Eindhoven. Dus, maar goed, die zit op zijn plaats in Eindhoven. Die is een superbaan. En wat wil ze dan nog mee? Eindhoven. Ja, in Door Eindhoven. woont er nou? Ja. Oké. Ja. En wie al is er? 27. En je hebt er maar één. Ja. Heeft dat nog iets te maken met vroeger een gezin van 9? Nee, niet echt. Niet echt, nee. Wat is het er voor een, hè? Trekt er meer naar mam of meer naar pap? Verschillend. Dat is mijn zoon, maar dat hebben ze altijd over de kinderen. Maar er is ontzettend lief, dus. Maar de kinderen toch geen beamen en een studiekoop, dus. Maar die wil wel van kleins af aan leren. En Ja? die komt thuis, die oudste gaat en die ging studeren. Nooit. En Dus een leven, zeg je? Dat kennen ze hier in de buurt Kennen ze beamen. beamen, want ze ik geluif kennen ook, hem. ik neem het aan. Het klinkt wel een beetje als het er niet gepubert. Nee, wie niet? Ook niet? Nee. Helemaal niet. Nee. Dus dat er rebels was of zo? Nee. Wie had er? Harold. Harold. Ja. Klinkt als een perfect kind. Of zit eerder... Nou, wie ganz klein was, kost er wel gaan uitspoken. Want dan zag ik wie zo klein was, hij lag daar. Ik denk, oh, dit gaat Dat heeft hij uitgesproken. uitgespookt. Ja, dus dat niet gans tot ze 6. En als er wat hij uitgespookt, wat was dat dan bijvoorbeeld? Een sleuteltje bijvoorbeeld in een buis voor je. Fietsensleuteltje wat weg is. Of mijn boete sleet en mij niet inlaat. Ja, dus er zit wel iets van een batterof in. Toch? Toch. Maar Tita van de man ook wel. Oh ja. Toch wel. Ook, Oh! Dus, Dus, dus een van de 2 jongsten van het grote gezin Ja. vroeger, ja. Ja. Wat soort er van een batterof in Ucht Niet aan? mij. Ja, Eh, vroeger. Ja, een deugen toch altijd erop los. Hè.
erop loshouden. Bij de buurkind en zo gaat. Erop loshouden. Ja, rusting altijd. Daar ben ik nu echt niet mee. Ziet je links of rechtshandig? Rechts. Rechtshandig. Dus dan let maar op. Van de rechts in Let de rechter. maar op. Oh. Dus als we het uitzenden en je ziet niet tevreden, dan kom je op het Dan fietsje. kom ik naar dich toe. Ja. Kan ik informeren bij de hond. Dan kom je naar Ami. Ja. Dan kom je naar Ami Of en dan moet gaat ze je... Ami? Nee. Oh, met de breins naar Maar dan gaat je in Ami. Ami, gaat je bij Alain informeren waar ken ik van der Zwaan. Ja, maar met ik weet wat ik gezegd heb. Ik heb Ja? niks verkeerds gezegd. Alleen maar goede dingen. Maar ik moet, tot slot, Ja. moet me toch nog van het hart Ja. dat je zegt van, ik ben een tevreden mens, maar die indruk die heb ik ook van u. Ja. Vrolijk, tevreden, opgeruimd, geen grote rug, Frontelijk geen voor grote iedereen rugzak. klaar stond soms te. Dat probeer ik het in te dammen. Dus neem je altijd voor iedereen klaar. Is dat ook iets wat ze moest leren op latere leeftijd, dat ze wat drukker neus is en wat meer aan zichzelf Dan moest kan denken? ook misbruik van gemaakt worden. Dus, ja. Hey, en een Vertel het echt. Onderweg. Ja, Goeiedag. Zinniger, joh. Dank je. Hoi. En een rosé, dat vind je Voor lekker. mij, een ongeveer A5, pak ik me een rozeetje voor het eten, gezellig. Ja, En dan gaat het met koken nog allemaal goed? eind wel. Ja. Maar niet meer zeggen, het is als twee. Hey, ontzettend leuk. Ja, Even bijgekletst te hebben Ja. hier in de week. ja, de week is goed. Met een meentje van week. Ja, is goed. Oorspronkelijk. Ja. Ja? Ja, oorspronkelijk, maar ik wil langer leven. Dus, Ja. dus En goed. het is overal wat gaat, hè? Dus gelukkig niet alleen meer in de week. Als het is vroeger was het wel zo, maar gelukkig is het in meerdere weken. En dat vind ik fijn. Want dit wordt echt dikwijls negatief. Heeft die week gestempeld. Maar dat is toch niet meer zo ver. Heb ik nog één vraag, heel kort, puur uit interesse. Die 5 glazen flessen, hè, gaat dat goed in de... Ja. Of doet je er wat tussen? Dat moest ook nog De op br- televisie de- zien. Kijk ik de naam. Ja, Hey, doet je gewoon een gans jaar mee. Oh, Maar doet je dan de... hey, Dat gaat zo niet kapot? nee, ik heb stevige tassen. Ja. Maar een deurtas, kijk maar. Dan zou je eens in kapot gaan. Nee, kijk eens, alsjeblieft.